Het is dus echt druk geweest. We hebben zoveel geregeld en je zit zo dingen te doen wat je niet van tevoren had kunnen bedenken. Maar toch stiet er oorromannen na de verwoestende brand in het Piepke in Sewaard een heuse feesttent bij het dorp. Het tijdelijke plak voor de feesten van de jeugdsoos. Het is zo'n ander jaar dan dat we hadden verwacht. Natuurlijk, er is heel veel gebeurd, maar we zetten inderdaad door en hebben van heel veel mensen hulp gekregen. En daar zijn we heel blij mee en het komt allemaal wel weer. Sneunt de jong komen DJ Pieter Sahiter, DJ Aldavak en lokale DJ's Jan en Jarig bij het Piepke zet terug. De laatste dingen moeten natuurlijk nog komen, zoals de snackwagen, die komt nog. En de toiletwagen, die is er wel, alleen die staat nog even binnen, in verband met de kou. Maar voor de rest is het nu echt de laatste puntjes op de i zetten inderdaad. Maar wij zijn er klaar voor, dus nu moeten de bezoekers alleen nog komen. Hè? De komende feesten van de jeugdsoos zullen ook op een alternatief plak houden worden.